kunt met je ziel onder je arm lopen. Of je kunt haar ophangen aan een kleerhangertje. Ik zie een knaapje met een ziel op een hanger. Je kunt je ziel verkopen of haar meenemen als van de stomerij in keurig cellofaan. Je kunt jezelf aan de haak slaan. Jezelf hervinden. Jezelf aantrekken als een mooi pak. Kleren maken de man. Maken de ziel. Maken jezelf. Trots draag je op je huid.
Een jas kan tegenwerken, een eigen wil hebben. Je kunt je teen stoten aan een jas die valt. Je kunt zelf gewicht geven aan dingen, dus ook aan jassen. Je kunt een jas gewichtig dragen of koesteren in een bundeltje. Je kunt je achter een jas verstoppen, met kiekeboe een stier uitdagen. Je kunt een jas aandoen en je er goed in voelen. Je kunt van een jas gaan dansen, omdat je leven erin zit. Je kunt alles van een jas laten afhangen. Of je kunt er op een hangertje in de kast laten hangen. Thank you.
Geen gezicht, zo'n blauwe sok. Een kopvoeter kletst zo een lijf onder je vandaan. Maar ook een kopvoeter wil meer dan één been. Een onderbroekje is nog geen gezicht. Met een borst kun je een gezicht wel vullen, maar lekker ligt het niet. Trek de emotie met elastiek om je gezicht. Hoe rechtbaar is je lach? Hoe elastisch is verdriet? Hoe volledig een lichaam met twee benen, twee armen, een romp en één blauwe sok? Of toch maar een blote teen? Stop je de sok gewoon in de kast, bij de jas van het knaapje? Of je bewaart hem omdat sokken alleen zo eenzaam zijn en een arm soms ook de warmte van een sok verlangt. Met een sok kun je zacht ademen, als vingers te hard zijn geworden van eelt. Met een sok kun je jezelf beter voelen. Of je speelt een blinde sok mee. Maar het meest genus is twee voeten in één sok. Dan kan een kopvoeter ook rustig slapen. Zoals een schelp de zee meedraagt, zo draagt een schoen haar wandeltred. De schoen liep over de wereld en over jou, zo over je heen. Als een kauwgom werd je onder haar schoen gedrukt. Voor je het weet, zit je vast aan een schoen.
Dit is Spijker Jack, mijn beste vriend. Geen haar op mijn hoofd die hem verlaat. Alleen Spijker Jack. Spijker Jack en ik. Soms laat Spijker Jack zich vallen als een zoutstok. Expres. Dat doet hij om mij verdrietig te maken. Dan vraag ik mij af wie hij kan. Dan treur ik. Raap ik hem op en hij mij. Ik raap mezelf bij elkaar. Sla nonchalant Spijker Jack over mijn arm. Gearmd lopen we verder. Spijker Jack en ik. Wij zijn vrienden. Wij zijn vrienden in mijn hoofd. Ik weet heus wel dat ik op weg ben naar mijn mutsje. En ik weet best dat jullie dat ook weten. Ik stel het gewoon lekker een beetje uit. Ik weet best dat mutsen hoofden warm houden. En met koude hersens blijven mijn ideeën langer vers. Een mutsje is zo lekker zacht. Daar mag je best bij stilstaan. Of bij stil liggen. Mijn mutsje heeft een puntje. En in het mutsje past een muntje. Als ik wat zing of dans, of een vinger van mezelf offer, krijg ik dan wat van jullie. Oh.
Oh,
Vier stoelen te bezetten in je eentje. Nou, wie durft?